Jacksz, de radio is voor jou. Yeah. Dit is Jacksz met Live. Diva? Ja, Shawty is een diva. Ik zie de schijnen als een superster. Dat is wat ze doet. Elke keer als ze langsloopt. Er is niemand die het doet als zij. Als ik naar de kijk, denk ik, oh mijn. Shawty is een diva. Ik zie de schijnen als een superster. Dat is wat ze doet. Elke keer als ze langsloopt. Ja, je weet zo wie dit is, Jacksz, huh? Zij is pure perfectie. Model, dus baby kom je mee. 5 sterren hotel, look zo van ho hell. En ik kan er niet omheen, ze is zo. Zij is een type sexy lady. En elke move die je maakt, maakt me crazy. Gek doen in de stad, zo van we don't give a fuck. Of chillen op de bank, met champagne in het glas. Of we kunnen chillen met iets sterkers. Lay low, zie geen reden om te stressen. Maar deze girl is swagger. Fashion. In haar ogen zie ik sterren, want Shawty is een diva. Ik zie de schijnen als een superster. Dat is wat ze doet. Elke keer als ze langsloopt. Er is niemand die het doet als zij. Als ik naar de kijk, denk ik, oh my god. Ik zie de schijnen als een superster. Dat is wat ze doet. Elke keer als ze langsloopt. En er is niemand die het doet als zij. Als ik naar de kijk, denk ik, oh my god. RTV